hier vanmiddag. Buiten is het heel erg koud. En binnen beloven wij heel veel warmte en liefde. Want we hebben harde chocolaatjes. Nou, toen ben ik zojuist gevraagd of ik er dan wat wilde zeggen. Dat was niet mijn planning, dus dat moet ik dan even horen. Oké, nou, u bent dus beland bij Hofbord in Kluis. Hier doen wij allemaal leuke, vooral leuk, eigenlijk alleen maar leuke dingen doen we hier. En soms komen dingen op een hele mooie manier samen. Ik ken Evelien, nou, die ken ik eigenlijk niet zo goed. Ja, van de ogen. Zijn mensen die mij niet kennen. Nee. Ja, Evelien is Dalen. Ja, en ik ben Koen voor hem. Ja. Alleen Evelien ken ik natuurlijk wel van de dame met het haar en het roze. En, leuk. En we hadden wel eens contact over Vere Dalen Lely. Maar toen ging Evelien verhuizen. En zo grappig, want wij hebben vorige week gezeten. En toen zei ik van dat ik het zo bijzonder vind dat ik opeens het idee had dat ik Evelien veel beter leerde kennen. Terwijl jij veel verder weg ging. En dat kwam door haar Facebook berichtjes en haar dingetjes. En dat ze... Nou, heel open was in alles wat ze deden, wat ze voelden, wat ze dachten. Nou, dan stuurden we elkaar eens een berichtje en hartstikke leuk. Toen Leeuwarden culturele hoofdstad was, mocht het bootje waar ik op vertoefde aanleggen bij het schip. En dat was echt super leuk en we hebben genoten van de reuzen. En, nou, dus op de een of andere manier kende ik jou opeens beter. Heel wonderlijk. Wat ze niet vertelde is dat ze daarna ook allemaal moesten plassen. Oh, aan boord. Niet, dus nee. De een naar de ander en we hebben zo'n sunny brailleur. Dus dan water gaat eerst naar boef zo. En dat gaat allemaal. Want dat vonden mijn kinderen dan weer heel spannend. Nou, en toen opeens las ik dus dat Evelien een boekje had geschreven. En nou ja, ik ben altijd aan het kijken en het zoeken. En als er wat leuks gebeurt en wat kunnen we ermee bij in Kluis. Ik dacht, ja, dit is natuurlijk een perfecte plek hè, om voor jou je boek te presenteren. En Ghislaine, die kent Ghislaine. Ik zeg Ghislaine, want ik vond het Frans, maar het is Ghislaine. Die had hier ook al eens gespeeld aan de Vleugel. Die heb ik ook al eens een paar keer gevraagd, want die speelt namelijk prachtig. Dat heeft u net al gehoord. En toen dacht ik van, als we dat nou samenvoegen en dan samen met jullie er allemaal bij en dus die hartjes chocola. En dan wordt het alleen maar één bom liefde. En dat is eigenlijk zoals ik jou heb leren kennen. Nou, ze heeft net al even gehuild. Dus dat gaat ze denk ik nu niet meer doen. Anton heeft ze lek geprikt de hele dag. En ga vooral gewoon heel erg genieten. Ik ga zo weg dat je niet denkt van, goh, oh, nou, ze vindt niet, maar ik heb nog een ander kunstdingetje thuis en dan kom ik weer terug. Ik wil eigenlijk alleen maar heel zeggen, ga heel erg genieten van Ghislaine aan de Vleugel, die mooie stukken gaat spelen van onder andere Einaudi, en waar je dus even heerlijk bij weg kan dromen. En neem straks, als het afgelopen is, nog lekker een bakje koffie, praat nog even na. En nou... Je zou nog wat vertellen, want dat hoef ik al niet te doen. Oh ja, de huishoudelijke mededeling is dat er... Kijk, daarvoor zit Anton daar met de laptop. En, want volgens mij is het boekje al uitverkocht hier nu, hè? Ja, het is een printing on demand en dat betekent dat je eigenlijk bestelt en dat die dan gebracht wordt. En toen hadden we gewoon vanuit privé al een heleboel gekocht en ja, die zijn al weg. Ja, mooi. Nog twee. Ik hoor uit betrouwbare bron, dus zijn er nog twee. En anders dan kan je hem dus bestellen. Ja, bij dan nou, krijg je een kus erbij van even. Ik geef jou een diepe kus, want ik wens jou toi, toi, toi. Niet meer zenuwachtig zijn, alles komt goed. En Evelien is nu voor jullie. Ja? Ja, nou ja, jullie hebben hem denk ik allemaal een beetje gezien. Nee. Niet? Nee. Oh, ja. Mijn man, jouw buurman, die is dichterbij, daar kan je misschien ook kijken. Ja, ik denk dat op zich, Esline had het ook prachtig omschreven, de Dalen Lely, die moest erin. Dan begin ik toch al te janken. En dat gevoel van vrijheid, de mensen die mij kennen weten dat ik ook op een speciaal plekje een vlinder heb zitten. En die vlinder die moest er ook zeker in. En wat heel mooi is, en het had iets duidelijker gekund, maar het eerste gedicht staat hier in de bovenlijn. En dat gedicht gaat natuurlijk over Dalen. Lief, een rimpeling, een fluistering, een zuchtje wind, heide, hoogte, vlakte, dalen. Wondertjes, plaats van licht,
kleur een gloed genegenheid. Boeren, burgers, buitenlui, ik heb u lief. En dat ik heb u lief komt natuurlijk ook, dat had IJssel Nieuw heel mooi omschreven, van het Drentse volkslied en vooral ook van het Dalen volkslied. En in de bundel staan verhalen en gedichten. Nou zat ik van de week te oefenen in de caravan in die kou, twee hondjes naast me. En toen dacht ik ben het journaal aan het voorlezen als ik zo'n tekst schrijf. Waarop Anton heel nuchter zei, doe dan een paar zinnen uit die tekst. Dus jullie horen gewoon dingen die helemaal niet bij elkaar passen. Maar het is wel, ik denk dat er wel boodschappen uitkomt. En toevallig vandaag 4 mei vrede. Een tekst die ik al jaren wat geleden schreef. Zo'n woord dat je in je mond neemt om ermee te spelen, om het rond te laten dwalen, te proeven, op te tillen, even weer neer te zetten en opnieuw op je hand te liften. Vrede, 5 letters en een wereld van betekenis. Vrede kent een heel directe, confronterende lijn met oorlog, met geweld, yin en yang, zwart en wit, het goed en kwaad. Een randje googelen levert huiveringwekkend trieste cijfers op. Er zijn op dit moment zo'n 35 oorlogen en conflicten in de wereld. Daarbij zijn 48 miljoen kinderen op de vlucht. Niet alleen als gevolg van geweld, maar ook door armoede en natuurrampen. En elke 1 à 2 seconden slaat er een man, vrouw of kind op de vlucht. Een van mijn credo's is, als we vandaag allemaal besluiten 1% liever te zijn, ziet de wereld er morgen beter uit. Ik wens je vrede, al helemaal op de dag van vandaag. Ik wens je harmonie voor vandaag, morgen, overmorgen. Met jezelf, met de buurman, met je woonplaats, je land, je hele wereld. Met elkaar, voel maar vrede. Ah ja, dan dacht ik dat die naam onthield. De vroegere staatssecretaris van Sport, Erika Terpstra, die had een paar keer flink ruzie gehad. En dat is dan echt zo'n tante met kabit. En ik zag dat ook helemaal gebeuren, dat ze dat ook in Rusland ging doen. En dan Jeltsin flink aan de mouw trok en zo. Dat gedeelte heb ik eruit moeten halen, want alles moet heel neutraal zijn. Dus ik kon haar niet vernoemen. Maar zij is wel de achterliggende gedachte. Wij vrouwen zijn een sterk ras. Vrouwen met ballen, zo gezegd. Wij knokken met blij gemoed, leven een menig strijdbaar gevecht. Dat is een tante die staat. Zo zijn er een heleboel. Wij bundelen sterkte en wijsheid, gewoon aan liefde en gevoel. Dit wordt dan ook een ode aan huishoudelijke kwaliteiten, management, accountancy en andere dagelijkse feiten. Een ode aan vrouwelijkheid, een ode aan jurken met pit, de hoge hak als voetbalschoen, en de spijkerbroek die zit. Voel de kracht en trots van het karakter in jou. Jij en ik, wij allemaal, zijn bovenal en terecht vrouw. Benno zit, zoals jullie weten, op Aruba voor bijna een jaar. Joost ging naar Thailand. En ik dacht, zo'n jong alleen naar Thailand, dat liep me niks. Maar goed, hij ging daar backpacken en weet ik veel wat. En eigenlijk vanuit dat idee van het hele letterlijke vliegen maakte ik een tekst die filosofisch vliegen is. Als je eens wist, lief kind, hoe ik nog je geur ruik, je ai op mijn buik, je babybilletjes zie, je vingertjes, je knuisjes, hoe ik je prille teentjes nog kus. Als je eens wist hoe ik je jouw eerste woordjes herinner, hoe ik ze fluister, hoe je me vertedert in het zoet van gisteren. Als je eens wist, mooi kind, hoe ik je gevecht ken, maar zeker ook je kwaliteiten, je groeiende zelfbewustzijn, je puberteit, je schooltijd, je eerste feestje, hoe je vertelde over je eerste echte kus. Als je eens wist hoe dankbaar ik ben voor je wie en wat van nu, hoe je werkt, hoe je leeft, je partners, je vrienden, je keuzes, je omgaan met tegenslag. Ik wens je, lief kind van me, vlieg. Vlieg naar je vandaag en morgen.
Vlieg uit, vlieg in, vlieg zelf, vlieg mooi. Vlieg werelds, vlieg jou. Prachtig kind, ooit zal je ervaren wat het hart van een ouder is. Wat loslaten is. Dan weet je pas hoeveel ik van je hou. Mijn kind, ik vraag je, vlieg, vlieg, vlieg. Vlieg intens, vlieg alles. Maar alsjeblieft, vlieg veilig. Je zucht omaam in mijn oren. En dat woord ga ik niet noemen, maar jullie hebben het allemaal nu in het hoofd. En Bianca, waar zit je? Jij komt hier zometeen ook nog in voor. Heel voorzichtig hoor, indirect. Dit gaat over een woord dat ik niet zal noemen. Ik neem graag aan dat iedereen weet wat ermee bedoeld wordt. Waarom ik het niet benoem? Niet uit schaamte, juist niet. Maar om de tekst intenser te laten zijn. Want dan sta je langs de kant bij een sportwedstrijd. Iemand maakt een onhandige beweging en roept het uitbundig. Het drieletterwoord. Nou, een stukje verder in de tekst, heb ik jullie beloofd, zal die allemaal doen. Wat zit er voor schoonheid in dit woord? Het is voor de vrouw het centrum van haar gevoel. Daar waar haar intensiteit prachtig weggeborgen is. Het levensbekken op diverse manieren te bezien. Er komt letterlijk leven uit dit bekken. Een van de grootste wonderen van dit bestaan. Voor hen die het voorrecht mogen ervaren. Want vanzelfsprekend is het niet. Stukje verder. Het levensbekken is ook een dikke van dalen. Door al het weten en de waarheden die erin opgeslagen zijn. De wijsheid van de vrouw, generaties van eeuwen en eeuwen, ligt in het innerlijk bekken en komt tot ontplooiing, tot uiting, zodra de vrouw deze wijsheid nodig heeft. Ze ontdekt het. De dekseltjes gaan eraf. Waar zit Berry? Dit is een tekst die denk ik bij jou past. En ja, het is het centrum van waaruit de vrouw haar regenboog ervaart. Daar waar sterren uiteenspatten, waar het leven zich samenbalt tot een hemelsmoment, een oneindigheid waarin tijd nog ruimte bestaat. Dat ene, dat bijzondere dat onze ogen laat sinderen, dat de vrouw haar prachtige uitstraling laat hebben, of ze nu dun of dik, lelijk of mooi, blond of bruin, groot of klein is. De Joni, de poenie. Prachtige, ja, hè? Prachtige poëtische omschrijvingen van dat ene drieletterwoord is om te aanbidden, dames en heren. Aan ego gedonder, aan alsjeblieft, doe normaal. En al, ik word ontzettend geraakt als er iets op tv is of zo over oorlog. Die kinderen, ik kan er niet bij. Heer, weet u wat ik niet begrijp? Dat vogels zingen, dat bloemen bloeien, dat een peuter speelt als de wereld in oorlog is. Heer, weet u wat ik niet kan aanvaarden? Dat we ruzie maken, dat elk zichzelf belangrijk vindt, dat stoer groter is dan lief, als de boze wereld de kans krijgt. Heer, weet u wat ik zou willen? Dat we elkaar omhelzen, dat we een ander geluk gunnen, dat er licht op aarde is, steeds weer als de wekker gaat. Heer, weet u wat ik wens? Warmte van hart naar hart, schoonheid in elk woord, een schaterlach voorbij kleur, ras of geloof. Heer, laten we onze kinderen, laten we iedereen met louter liefde vullen. Gaan we narcissen uitdelen, Heer, en mooie rozen? Als we op de camping stonden, dan was er voor ons was een man en vrouw ergens in de 60. En vrouw Joost, die ging 's ochtends om 5, 6 uur ging naar de overkant. En dan was hij, nou wat zal hij zijn, 6, 7 of zo. En dan hadden ze geweldige filosofische gesprekken. En dat manneke, dat was buik. Eenberg buik. En net of je daar op kon tonen of zo. De opa kabouter. De opa kabouter woont in het riet. Hij is dol op kindertjes, maar zij zien hem meestal niet. De opa kabouter heeft een baard zo grijs dat iedereen denkt, die opa is oud en wijs.
De opa kabouter heeft een buik die bolt. Ga er niet op zitten, want stel dat je eraf rolt. De opa kabouter vindt kijken naar kindertjes fijn, want zoals je weet zijn kindertjes ook klein. De opa kabouter praat met kikkers en vissen. Hij zou zijn stekkie in het riet niet graag willen missen. Hé kindje, let goed op daar in het hoge volle riet, want je hebt een goede kans dat je de opa kabouter ziet. Vandaar kwam, na weer een liefdevol en genoeglijk bezoekje, zat ik altijd vol inspiratie. De moeder van de spinnen zit hier ongeveer. En zij zei in die tijd, Evelien, je moet ervoor zorgen dat dat met die spinnen goed komt. Jij zit in de politiek, regelt dat nou. Nou, ik hoefde het niet te doen, er waren andere mensen die daar veel beter in waren. Maar dat was wel wie tante Hanny was. Dit is een algemene tekst, dat hoort zo. Maar ze was zo iemand die er je hele leven was. Als vanzelfsprekend. Een sterke boom, een stralende bloem. Een zacht golvende rivier. Maar zo vanzelfsprekend was het niet. Want wat is er in je leven allemaal gebeurd als je net na de Eerste Wereldoorlog geboren bent? Stel, je was van 1919. Je was nieuw leven in een gebroken wereld. Je bracht ongetwijfeld troost, hoop, liefde in het gezin na die verwoestende en trieste oorlog. Maar hoe welkom ook, wat zal het moeilijk zijn geweest om jouw mondje te voeden. Bijna eeuweling, je was bijna 21 toen deze Tweede Wereldoorlog begon. Je droeg jurkjes tot net over de knie, met een riem strak om je middel. Je haar was waarschijnlijk half lang, ongetwijfeld gekruld en wellicht met kniepjes opzij gezet. Of je had zo'n dingersrol bovenop. In de jaren 60 werd je mijn buurvrouw, een mooie, moderne vrouw. Altijd bleef je je elegant kleden. En altijd droeg je je hartelijke lach. Ondanks, of juist, dankzij alles. Mooie, bijzondere vrouw van voorbij, dank je wel dat je er was. Wat heeft je in al die tijd op aarde het meest verwonderd? Ja, toch? Ja, het is nog blijf wat moeilijk daar. En, nou ja, tegelijkertijd... Piet zei van de week heel mooi, je leert hier heel veel van. En het is wel goed voor je dat dit gebeurt. Mijn weg. Ja, dat hoopte ik. Ja, wens ik je toe. Mijn weg. Rust. Onrustig. Leegte. Een vuilnisbelt. Meditatie. Gebed. Aanvaarding. Bleh. Verstandig. Ook zo'n chipswoord. Meerwaarde. Meer waard. Meer taart. Een mooi glas. Een traan. Een lach. Waar ga ik naartoe? Naar vrij. Naar mogen. Naar morgen. Naar worden wie ik ben. Kinderen in één klas. Als per toeval bijeen. Verdriet op veler gezichten. Thuis is er geen één. Blank, zwart of geel. Verschil is er niet. Ver weg in de vreemde. Is dit nu Gods wil geschied? De een gedraagt zich stoer. De ander bang en boos. Hun pijn is zichtbaar, hun afweer zo broos. Families zijn verdreven, velen verdwenen of dood. De geluksvogel kwam hier, bedelend om het dagelijks brood. Lege kinderogen kijken, nu is de dag van morgen. Nu is heden en verleden, een kind met volwassen zorgen. Een kind heeft de toekomst, maar deze toekomst verzandt als jeugdige asielzoeker in tolerant Nederland. Uitgeprocedeerd, eruit, durf ik hardop te zeggen. Dit gedicht is alleen geschreven om dat te willen. Maar in de gracht en dan doppelt er wat onder en het komt weer boven. En dat, het speelt en het doet. Mijn bedrijfje heet natuurlijk al jaren de Blijde Eendje. Dus ik voel me wel betrokken. Lief eendje. Lief eendje, als ik je zo zie dobberen, dan denk ik dat je blij bent. Je oogjes staan pinter, helder, zonnestralen verwarmen, druppels pareren over je veren. Ik zou je willen vragen, als je doucht in het meer, hoe voel je dan? Als je je onderdompelt, dans je dan? Als je zwemt, mijmer je dan? Als je in het riet verscholen ligt, lees je dan poëzie? Kwaak tegen me, vertel me over je liefde, voor de natuur, voor de dag, voor de nacht, voor de sterren.
voor al wat leeft en is, zie jij de zin, de waanzin, het zinnenprikkelende van het heelal? Lief, naïef kuiken in jezelf. Beloof dat je voorbij de horizon kijkt, meanderend in het licht. En neem alsjeblieft onder je bonte verenpracht altijd je mooiste dromen mee. De roos op het gangboord. Rood en blauw, contouren in schipperstrui. Dans op het gangboord. Pas de deux, hemel en water, lucht naar licht. Een kus op het gangboord. Weense wals op bootschoenen of blote voeten. Peinzen op het gangboord, weerspiegeling. De ziel, de stilte, omgolven. Balans op het gangboord, amplitude naar Hans van Zetten. Geen grip, hand op het dek, fluister op het gangboord. Verlangen naar land, verlangen naar zee, een wiegelied. Toekomst op het gangboord, tegenwind en voor de wind rak bij zon en maan. Als jij mijn vlinder was, en dat is een van Anton's lievelingsgedichten trouwens. Als, ja, maar het wordt nog erger. Als jij mijn vlinder was, dan zou ik voor je neuriën, gaf ik je mijn nectar. Ik zou bij je willen zijn, mijn geur geurde van jou, mijn kleur zou je kleuren. Ik zou om je heen vlinderen. We droegen sexy pumps en zijden zacht fluweel. Als jij mijn vlinder was, dan was jij mijn dag en nacht en ik de jouwe. Deze komt toch, hè? Ja, helemaal. Jongens, we gaan nog een tijdje doorgooien. Het is sneeuw. Nou, we zijn toch al in de sfeer. Mona Lisa. Zoemende libellen, zwevend geluk, dansen in het riet, pirouette. Wuivende pluimen, de glimlach betoverd. Zachte golven, Bach en Beethoven. Druppel op mijn tepel, edelsteen, mijn rokje bolt, bevrijd en vrij. Jij glimlacht zon, Mona Lisa. En aangezien ik weer hartstikke in Drenthe ben, doen we er ook twee in Drents. Was er zo blij mee. Ik zag ze terug in Drenthe. En nou ja, met al dat Fries vond ik dit wel een mooi evenwicht. Ook dit is een beetje sensueel en denk er ook vooral over. Dus zie het voor je achter je ogen, zou ik bijna zeggen. Hunebed. Eeuwenoude traditie. I tilt me op. Mijn beelden verjaard, jongzelf, ik ook, hoe ze geesten geniet met. Eeuwenoude natuur, het is gruis aan weer, i bemint, bemeert, vlucht het kom. I overmand, vlucht hen de zon, mijn ziel verdwaast, wij vleid ons hen op langgraf. Hier heb ik vannacht over gedroomd. Ik had vanmorgen op Facebook gezet dat ik iets over een stopcontact had. Nou, het was nog erger. Het heet stopcontact friemel. Ik heb dat laatste moment getwijfeld of ik dit kon vertellen of niet. Ja. Jong Bart beruurt mijn gezicht. Oh, wat lekker. Jong Bart wref over mijn borsten. Alles in mij trilt. Jong Bart schuurt mijn buik, mag ik ook giebel? Jong Bart danst over mijn dinkie, zucht in geen woorden. Een hele tijd later, ik stop contact, friemel. Ja, ja, jullie maar denken dat ik net bij ze ben. Deze mocht ik van Anton niet communiceren. We waren zoveel jaar getrouwd. Ik geloof 2 jaar geleden, 100 jaar weet ik veel. En we hadden gezegd, we gaan elkaar geen cadeautjes geven, want we hebben al zoveel geld uitgegeven met dat schip en met dat gedoe allemaal. Maar ik wou wel wat geven. En we werden wakker en we werden inderdaad nog weer wakker. En nou, ergens onderweg zei Anton van, nou doe maar, want je doet het toch wel, communiceer maar. Oneindige tijd. Ik kreeg trouwens vanmorgen al een appje dat iemand hier rode wangetjes van gekregen had, maar... We liggen, we
kussen, ademen, ademen niet. Jij vult mij, ik hitte jou. Jij kreunt mij, ik heel jou. Ik kom, kom opnieuw, jij fluistert, ik ook. Bergen voorbij, kokend, leegte, zonlicht. Ik ga eruit, zeg je vastberaden. En je kruipt weer tegen me aan. De kerkklok klinkt opnieuw. We hebben, we zijn. Jouw ring, de mijne. Zalige billen, oneindige tijd. Ja. En deze had ik van de week nog geschreven. En ik was zo blij daarin wachten. Maar op die camping. En ik zat daar helemaal alleen. En ik voelde me niet eenzaam. Ten opzichte van die hele grote stad waar ik me zo eenzaam voel. Goedemorgen, ik ben een blij vogeltje zonder zorgen. Ik kwik en kwaad, ik kwaak, ik klets en praat. Ik heb het hoogste woord, zeg het voort, zeg het voort. Het is nog maar 7:30, maar er is alweer zoveel te beleven. Ik spetter en spatter het dauw van de dag, ook op jouw neus, als het even mag. Je hoort me wel, maar je ziet me niet. In het groene blad zing ik het hoogste lied. Kom, laten we de dag beginnen, ondeugden verzinnen, buiten en binnen, elkaar beminnen. Jij daar, hé, hey, ga je mee? En dit is dans. Ja, dat gaat toch wel. Hey, zomaar even blij. Verleden week liep ik heerlijk door de mall, genietend van het verstilde niets. De vogeltjes floten uitbundig, de natuur begon zich weer uit te rekken. Het zonnetje aarde voorzichtig mijn gezicht. Een liggende pony kwam langzaam voor mij overeind en zei me goedemorgen. Zo lief, zo vertederend. Meerdere damesgroepjes kwamen me wandelijk tegemoet. Jij was daar ook toen bij. Hi Evelien, wat heerlijk hè? Oh ja, het was heerlijk. Eindelijk dan toch die lange winter voorbij. Het was mijn eerste wandeling na lange tijd weer. De winter nodigde niet uit tot buiten wandelen. Wat hemel, wat kun je genieten van al het moois dat ons Drenthe ons biedt. Onbetaalbaar, liefdevol. Die pony die met een enorme bos manen me nauwelijks kon zien en toch zoveel liefde uitstralen. Hi mevrouwtje, ach, ik zal wel even aardig tegen je zijn hoor. Is jouw dag ook weer goed? En zo was het. Al het moois, die korte gesprekken even hi. Er straalde zoveel geluk in mijn hart, ik voelde me zo dankbaar. Mijn ogen werden zacht. Wat zijn we bevoorrecht en wat voel ik me bevoorrecht dat ik dit schoons zo diep van binnen laat komen. Want ik heb zo lief. Mooi, ja. Mooi, ja. Mooi, ja.